Je ziet het waarschijnlijk al staan hierboven in de titel of hieronder. Ik weet eigenlijk helemaal niet waar de titel staat. Maar we geven de Razer Orbweaver Chroma gewoon weg. Maar dat doen we dit keer niet gewoon in een losse video, maar hier bij Gamers & Gear. Dus je kunt er alles over te weten komen als je nou gewoon doorkijkt en even ja, straks gaat ervaren hoe Peter en ik dit ding bespreken. Dan weet je er alles vanaf. En dan laten we aan het eind van de video zien hoe je kans kan maken op de Razer Orbweaver Chroma. Jongens, een nieuwe week, een nieuwe Gamers & Gear, waar we iedere week de laatste tech gadgets en gear bespreken. Naast me zit Tom, ik ben Peter en deze week hebben we echt een super vette... Ik mag wel zeggen dat ik dit een gadget noem, want het heeft best wel een hoog gadgetgehalte. Er zit een gadgetgehalte in, ja. Ja, want het is een toetsenbord waar eigenlijk alle lame kutfuncties van een toetsenbord waar je toch geen fuck aan hebt. Namelijk tekst verwerken en... F5. What the fuck heb je eraan? Je wil gamen, oftewel dit is de essential, de bare essential. Van een toetsenbord. Het is een keypad voor je linkerhand tijdens het gamen. Dus rechts heb je je muis, links heb je de Razer Orbweaver Chroma. Ja, want ik dacht eerst dus... Mag ik hem er even pakken? Ja, natuurlijk mag je hem pakken, want joh. Ik dacht eerst dus dat, het, dat dit gewoon de muis was. Dat dit ook muisde. Nee. Toen ik het zag, dacht ik dat eerst. Heb je dat, had je dat niet? Nee. Ja, ik dacht, ja. Dit is een soort muis met een toetsenbord. Het is eigenlijk de muis voor je linkerhand. Maar nee, er zit geen sensor in dat je lekker... Wat zou je hebben aan... Kun je akimbo schieten? Dat vroeg me dus ook af. Nee, het is letterlijk gewoon een partie van je toetsenbord eigenlijk voor je linkerhand. Dus ja. Het is WASD, zit er ook heel mooi op met wat je dan ook echt ziet met de toetsen erbij. En daaromheen zit zeg maar alles van je accolade tot aan, even denken, wat is dan dit? Het is dan, nou ja, in ieder geval dat gedeelte van je toetsenbord, dus echt alleen het linker gedeelte. Ja, nee, super handig, denk ik. Of niet? Ja, weet ik dus niet. Want nou, het is erg specifiek, dat is het. Ja. Het is niet voor iedereen weggelegd. Het is vooral eigenlijk voor, nou ja, met shooters kan het heel handig zijn. En met name MMO's. Er zit ook heel goed native World of Warcraft support in. Dat je weer allerlei verschillende... Ja, want dat is natuurlijk... Je kunt alles helemaal zelf programmeren. En precies zetten zoals je zelf wil. Dus je kunt er heel veel verschillende abilities en perks en skills en zo op zetten. Ja. En anders dan kun je hem gewoon lekker gebruiken voor een potje Battlefront of Counter-Strike Go of zo. Het is wel heel fijn, want je kunt hem ook iets makkelijker plaatsen. Omdat hij wat kleiner is. Ja. Dus je kunt iets makkelijker zeggen van ik wil mijn hand zo en zo en dan links, rechts een beetje buigen. En dan ja, zit je waarschijnlijk iets comfortabeler te gamen waarschijnlijk. Ik weet het ook niet. Ik weet het ook niet. Bij mij was het een beetje wennen. Ik moest heel erg wennen voor dit ding. Oké. Okay. Mag heel even inhoudelijk nog? Ja, je mag heel inhoudelijk gaan. Dit is namelijk gewoon wel een mechanisch toetsenbord. Ja. Wat voor cherries zitten erin? Geen cherries. Het is natuurlijk Razer's eigen switches. En wij hebben dan... nou ja, ze hebben allebei de varianten. Dus groen en oranje. En groen is dan clicky. Die zitten hierin. En anders heb je stealthy en dan zijn ze iets stiller. Maar deze zijn, dat is typisch, dat zijn dezelfde switches die bijvoorbeeld ook in de Razer Black Widow Chroma zitten. Hele luide, harde klik. Ja, ja, dat is wel lekker. Verder kun je hem helemaal stellen, dat zag ik ook. Je kan hem... Ja. Je hebt drie dingen die je kan verstellen. Ja. En dat is dus bijvoorbeeld één, is je kunt de lengte ervan instellen. Dan druk je dit in en dan kun je hem zeg maar korter of... Oh, nice. Ja, ik zie het. Je kunt hier die duimgrip, die kun je dus ook nog een beetje verder in en naar buiten doen. En je hebt hier die palmrest, die kun je dus ook... ik dacht eigenlijk dat je dit op alle manieren kan instellen, maar het zijn er eigenlijk maar twee. Dus je klikt hem vast dat hij iets meer geheld is, of je klikt hem vast dat hij iets meer, dat je iets relaxter erop kan liggen. Deze vind ik tof, want hier zitten nog een paar knoppen. Ja, die duimconsole. De duimconsole. Die is op zich wel, dat is op zich wel handig. Je hebt natuurlijk een spatiebalk erop zitten met ook echt lekker zo'n muisklik. Je hebt een soort van vierpunten druktoets, een soort cursor die je dan acht kanten op kan drukken. Ja? Dat kun je voor verschillende keymaps instellen, of je kunt er zeggen dat het gewoon je numpad of zo is. En je hebt nog een alternatieve toets en die heb ik dan nou ingesteld dat die dus heel makkelijk dan kan wisselen van de verschillende profielen die je ervoor aanmaakt. Dus ook weer wat allerlei verschillende lichtjes en dat soort dingen. Ja, want het is een limited aantal lampjekleurtjes. Nou ja, praktisch unlimited. Het is weer dat typische Razer's chroma verlichting. Dus dat wil eigenlijk zeggen dat het zijn volledige RGB-ledjes. En je kunt alles helemaal instellen met Razer Synapse. Van, nou, het moet een wave zijn en er moeten ripples omheen komen als ik iets indruk. Ja, je kunt weer van alles instellen. En dat is wel weer een enorm kleurenfestijn om te beleven. Ja, je had de Obi-Wan Kenobi had je net. Ja, ik had Obi-Wan Kenobi. Vind ik persoonlijk heel fijn. Die is dus ook helemaal voor mij gemaakt zodat ik een lekker Battlefront in kan spelen. En die heeft een beetje dark side, light side, lightsaber thema. Nice. Dat is toch gaaf. Maar, oké. Aan functies is het voor mij is er niks aan te merken. Want het ding heeft alles wat je moet hebben. Ja, eigenlijk wel. Ja. Het is niet geschikt voor elke game, maar ja. Wat het heeft, hè? Ja, precies. Wat het met je doet. Nee, oké. Nee, ja. Wat het met je doet is eigenlijk wel meer... Ja, je moet hier echt van houden. Je moet dit echt handig vinden. Want ik kan me voorstellen... Ik vond het zelf zo ontzettend moeilijk om aan te wennen.
Ik heb heel veel Battlefront ermee geprobeerd. Wat dan bijvoorbeeld wel handig is, dat die vier punten druktoets waren mijn starcards. Dus in plaats van 1, 2, 3 en 4 kon ik dus gewoon klik vooruit, granaat gooien, jetpack gebruiken. Dat was dan wel weer handig. Maar ja, mijn hand kon er niet echt een hele fijne, comfortabele positie in vinden. En dat vind ik ook een beetje het nadeel ervan. Je kunt dus wel die drie dingen verstellen. Maar ik had graag gezien dat je nog wat meer dingen kon verstellen. Bijvoorbeeld ook dat dit kon draaien ten opzichte van de palmsteun. Zodat je iets meer... Ja? Ja, iets meer die hoek kan vinden die fijn is met je hand, zeg maar. Enorme skinny handjes. Ik heb enorme skinny, droge handjes. Ja. Heeft dit daarmee te maken? Ik weet niet. Ik heb een wat grotere, bredere, natte hand. Natte hand, inderdaad, ja. Ik weet niet. Gadverdamme, Peter. Maar ja, nee, ik denk je hand moet er geschikt voor zijn. Het duurde bij mij gewoon heel lang voordat ik iets dacht van het is handig. En uiteindelijk dacht ik dan weer van, nou ja, ik leg hem wel weer gewoon op mijn toetsenbord neer. Dus je moet er echt van houden. En het heeft vooral ook gewoon nut. In MMO's, RPG's met veel abilities en of als je heel pro gaat in het FPS-circuit. Maar anders dan, je moet er wel echt van houden, het is heel specifiek, je koopt het ook niet zomaar. Ja, dat is ook wel handig op LAN parties, je hoeft niet hele toetsenbord mee te nemen. Nou, ik zou op zich wel, want op een gegeven moment wil je toch ergens inloggen. Nee. Dat gaat toch vrij moeilijk. Ja, dat kan wel met je muis toetsenbord. Op welke server zitten we? Oh, sorry, ik kan alleen maar servernamen van de Q tot en met de Z invullen, dus dat wordt moeilijk. Oké, hou goed je bek. Ja, ik snap het. Maar goed, ik zou het graag thuis willen proberen, maar we geven hem weg. Ja, nee, dus, dat is natuurlijk wel een ding. Even in één zin, sum up. Hij doet alles wat hij moet doen, maar het is niet echt voor jou, want je vindt dat hij nog beter te stellen moet zijn. Qua nadeel zou ik zeggen, ik had het mooi gevonden als ze dit, want dit model is al heel lang, de vorm is al heel lang in werking. Het is alleen nu dat ze hem ook met Chroma hebben gedaan. Ik zou graag zien dat Razer ook een keer iets maakt dat je nog wat draaiing en nog wat net iets specifieker het in kan stellen. De helling bijvoorbeeld ook van het hele ding. Dat is het enige nadeel, want verder, als je dit een fijn ding vindt of als je dat echt nodig hebt in je MMO's of in je first-person shooters, dan is dit gewoon een topding. Je moet alleen gewoon de juiste handpositie ervoor vinden, dus dat is alles. Ja. En je moet geen comma willen gebruiken. Nee, je kunt iets zetten als comma natuurlijk. Waar, je kunt alles zelf instellen. Dus. Was ook een flauw grapje. Ja, inderdaad, enorm. Wat moeten de mensen doen om hem te kunnen winnen? Want we geven hem weg. Ja, nee, dat is een ding. Het is weer tijd voor giveaways op Gamersnet, want we houden er ook nooit mee op. Nou ja, we geven hem met een PlayStation 4 weg. Die is in principe best makkelijk, dus daar staat hij. Dat is ook reageren en zo, maar we wilden hier dus iets extra's mee doen. En toch wat een heel leuk idee, vond ik. Ja, omdat het een heel specifiek... Ik ga zelf ook meedoen. Ja, omdat het een heel specifiek ding is en je moet er echt van houden, dachten we, oké, reageer en win. Maar het is natuurlijk wel leuk als je dan ook laat zien waarom dit mooi bij jouw setup zou passen. Dus maak even een videootje, beschrijf je setup, maak een fotootje van, nou ja, hier zou die mooi liggen en hiervoor wil ik hem gebruiken. Maak het duidelijk aan ons waarom jij dit ding zo handig zou kunnen gebruiken en waarom je denkt dat jouw hand er misschien wel goed in past. Want voor mij is het gewoon te veel wennen. Dus en dat kun je even met ons delen via Twitter, Instagram, Facebook. Je mag of alles... je maakt een linkje gewoon in de reactie bij gamersnet.nl. Of op YouTube. Doe je ding, reageer er gewoon op en deel met ons waarom jij dit ding in je setup zou moeten assimileren. Mooi, tot volgende week. Tot volgende week.